Als u mij toestaat, zou ik de hoofdinspecteur Westerveld de gelegenheid willen geven om de presentatie te geven. Als je kijkt naar de prioriteiten die wij in ons jaarplan het afgelopen jaar benoemd hebben, herijkt hebben, dan ziet u dat deze prioriteiten, zoals hier op een rij staan, ik loop ze zo allemaal stuk voor stuk even door, dat die een afgeleide zijn van het integrale veiligheidsplan wat eens in de vier jaar door de gemeente, door u, ook wordt vastgesteld hier in de Raad. Om een voorbeeld te noemen, ondermijning of high impact crimes, dat is iets wat eigenlijk jaar in jaar uit wel erg belangrijk is en ook bovenaan blijft staan als het gaat om prioriteiten die door politie, maar ook integraal door de partners wordt gekozen. Bent u tevreden over de veiligheidscijfers 2019? Ja, daar ben ik heel tevreden over. Wij zien een voortzetting van de dalende tendens van de meest ergerlijke criminaliteit. Hè. Inbraak, geweldpleging in de stad, dat is een gestaag afnemend fenomeen. Dat betekent niet dat we maar achterover kunnen leunen. Wij moeten met elkaar blijven inzetten. Dat doen we samen met bewoners, met bedrijven, met politie en justitie op een veilige stad. Wat opvalt is dat cijfers bijvoorbeeld van jeugdoverlast, daar zit geen dalende tendens nog in. Dat kan te maken hebben met mooie warme zomers die er gehad hebben, dan zijn jongeren veel buiten. Dat is ook niet echt direct een zorgpunt, hè? Want jongeren veroorzaken wel eens gewoon overlast. Maar als je het hebt over, laten we zeggen, de dingen die echt criminaliteit zijn, daar ben ik heel positief over, dat neemt gewoon echt af. En ik denk voor ons is het belangrijk van wat heeft nou het meeste invloed op de samenleving? Wat wordt door de samenleving als heel bedreigend ervaren? Wat zijn belangrijke aandachtspunten voor de komende jaren? Nou, de samenwerking met de stad, met inwoners in de stad, met winkeliers, met ondernemers in het algemeen, dat blijft echt een aandachtspunt. Dat gaat gelukkig heel goed. Wij weten ondernemersverbanden weten we goed te vinden. Overigens weten die ook ons goed te vinden. De samenwerking met het basisteam Noord, hè, waar Almelo samen met de gemeente Twenterand deel van uitmaakt, van de politie is uitstekend. Dus de aanpak van criminaliteit in het algemeen, ook van ondermijnende criminaliteit, drugshandel, dat verloopt gewoon heel succesvol. Ik denk dat we daar ben je, dat is nooit klaar. Het is te makkelijk om te zeggen, nou, hoe meer politie, hoe beter. Politie is een. Daar besteden wij publieke middelen aan in Nederland. En dat moet je doelmatig besteden. En er zijn plekken in Nederland waar misschien ook politiezorg nodig is. Meer nog dan bijvoorbeeld hier of op een andere plek. Daar moet je ook als het ware een soort faire blik op hebben met elkaar. Tot nu toe hebben wij, voor wat betreft de capaciteit in ons basisteam Noord, waarin we deel van uitmaken, hebben wij volgens mij de capaciteit redelijk op orde.